Yo, wat up gasten, welkom bij deze nieuwe Banjo Movie! Zoals je van mij gewend bent, is de laatste video Banjo Movie altijd een overzicht van het afgelopen jaar. Dat deed ik in 2010, 2011, 2012 en nu in 2013 doe ik het weer! In deze video nemen we alles door van 2013. Want het is een heel raar jaar geweest. Bijna overal ging alles naar de tering. Om te beginnen is het natuurlijk een heel slecht jaar omdat Nelson Mandela is overleden. Ik ga niet eens uitleggen waarom deze foto in beeld staat, dat moet je gewoon snappen. Morgan Freeman is dood, nee! Ik vind het heel jammer dat Nelson Mandela, hier de echte foto, is overleden in dit jaar. Moet je nagaan dat er een kans is dat het laatste Nederlandstalige nummer wat Nelson Mandela ooit heeft gehoord, misschien wel het koningsnummer is. Hoe kan het koningsnummer bestaan? Ik ga niet eens duidelijk maken waarom het koningsnummer slecht is, dat moet je maar gewoon weten. Het was bijna net zo erg als de jaarlijkse ramp rondom de Elfstedentocht, daar word ik ook moe van. Hoe kan het dat we elk jaar weer met z'n allen voor de buis gaan zitten, 3 maanden lang in de hoop dat we kunnen schaatsen? Sterker nog, we kunnen schaatsen! Alleen we gaan niet schaatsen, nee, wij Nederlanders gaan binnen zitten hopen om te kunnen schaatsen in Friesland. En we zijn bereid om 3 maanden binnen te zitten, net zolang totdat de Elfsteden toch niet meer door kan gaan, het ijs is weg en dan gaan we alle zeiken, we hebben weer niet kunnen schaatsen. Van alle Nederlanders was er ook maar 1 Nederlander die succes had dit jaar. Arjen Robben kan eindelijk een keer scoren nadat hij 3 finales heeft verneukt. Eindelijk was Robben de beste speler van de wereld voor een seconde of 3. En toch wordt Epke Zonderland weer de sporter van het jaar. Overmorgen is het 2014 en dan is het alweer 2 jaar geleden dat Epke Zonderland goud won. En toch verliest Robben van Epke Zonderland. Alleen Robben is niet de enige die goed is in scoren buiten het Nederlands elftal. Rafael van der Vaart heeft het ook gedaan. Het kost hem wel zijn huwelijk, maar hij heeft wel weten te scoren. Niet met 1 bal, maar met 2 ballen. Die wordt zo puberaal nu. En die scheiding is zo vaak besproken dat ik er moe van word. Ik moet heel eerlijk zeggen, de scheiding van Matthijs van Nieuwkerk vind ik veel interessanter. Oh nee, niet dat hij weg is bij zijn vrouw, maar gewoon in zijn haar. Die scheiding. Wauw. En even in het hoekje van die boeiende informatie. De man van Albert Verlinde ging het hele jaar vreemd. Onno Hoes, de burgemeester van Maastricht, stond piemeltje bloot op Grindr. De homo-app waarbij je heel veel seks kan hebben. Zie het maar als een soort Tinder, alleen daar hoef je elkaar niet leuk te vinden. Dan hoef je alleen de rits van elkaar open te maken. Als ik 2013 voorbij zou zien komen in Tinder, zou ik hem naar links schuiven. Niet leuk. Je merkt het al aan mij, ik word geïrriteerd van Tinder en dat soort nutteloze dingen. Ik word er misschien wel een beetje gek van. Alleen wie totaal gek is geworden dit jaar was Justin Bieber. Justin Bieber! Ik zei het aan het begin van de video al dat ik in de afgelopen 3 jaar zo'n video als deze heb gedaan. En elk jaar komt Justin Bieber erin voor. En het wordt telkens een stapje erger. Ik bedoel, nu zit hij graffiti te spuiten, hoeren te neuken, jointjes te roken, tattoos te nemen, alles doet hij. Justin, hoe kun je man, hoe kun je? Van mijn part hadden ze Justin Bieber best wel op dat vliegtuig van goede tijden, slechte tijden mogen zetten. Die stomme seizoensfinale waarbij 1 parachute niet open ging en oh mijn god, wie ging er dood? Justin Bieber. En een of andere Mike ging dood. Nou, ik kijk goede tijden, slechte tijden niet meer uit Justin Bieber. Volgende keer in het vliegtuig, alsjeblieft. En de reden dat ik goede tijden, slechte tijden niet kijk, is omdat ik al Breaking Bad kijk. Breaking Bad, oh! Breaking Bad, bitch! Beste serie aller tijden. De legende van Heisenberg is nu klaar. Voor mij was Breaking Bad net zo verslavend als coke voor Zac Efron. Natuurlijk kennen we Zac Efron allemaal als het Disney-sterretje dat in één keer aan de cocaïne is gegaan en hardcore is gegaan. Oh, dat was Miley Cyrus! Er zijn zo weinig mensen die weten dat Zac Efron ook stijf van de pillen staat. Maar Miley Cyrus ging er wel even overheen. Niet over Zac Efron heen, maar over... Is dat wat ik bedoel? Ik zag laatst deze foto van Miley Cyrus en ik was heel erg geschrokken. Sinds wanneer draagt Miley Cyrus weer kleren? Dat wist ik niet, dat ze weer kleren droeg. En sowieso, als je goed kijkt naar die foto's van haar, dan zie je duidelijk dat die tong van haar een alien is die uit haar lichaam wil ontsnappen. Laten we duidelijk zijn, Miley Cyrus is heel populair geworden door middel van het twerken. En mocht je twerken niet kennen, dat noemde je vroeger gewoon hondsdolheid of een epileptische aanval. Nu heet dat twerken. Haar vriendje heeft haar dit jaar zelfs gedumpt omdat het niet twerkte. Met haar clip Wrecking Ball had zij een hele grote wereldhit en daar waren we allemaal heel blij mee. Maar ik heb al inside info ontvangen over haar volgende clip. Van Wrecking Ball gaat zij door naar Drillboar. Dat zij naakt op de drillboard gaat zitten, laat maar. Miley Cyrus heeft zoveel dingen gedaan dat ik er 500 video's van kan vullen. Doe ik misschien nog wel een keer. Bij 10.000 groene duimpjes. Nee. Denk even met me mee over de 4 grootste hits van dit jaar. We hadden natuurlijk Wrecking Ball. Miley Cyrus, een tienerskelet uit Amerika die naakt op een Wrecking Ball zit. Dan hadden we Gentleman van Psy, een dikke Zuid-Koreaan die ging dansen als een gentleman. Dan hadden we Macklemore, iemand die ging dansen in een tweedans kledingzaak. Vol met leuke bontkraagjes en dat soort dingen. En als laatste hadden we Ilvis uit Noorwegen, die zich
zich afvroegen wat de fucking fuck zegt. Ik bedoel, zet direct in dat lijstje ook even het Koningslied. En wauw, we kunnen met z'n allen trots zijn op dit jaar. Alles wat ik hier zit te vertellen ken jij misschien wel, maar het zijn volkomen zinloze dingen. Er zijn ook wel een paar coole dingen gebeurd hoor. Ik bedoel, ik heb Iron Man gezien, ik heb The Hobbit gezien. Ik heb duizenden mensen dit jaar vermoord. In GTA, sorry, moet ik er wel bij zeggen. En Gordon heeft bijgeleerd dat nummertje 39 bij de Chinees best lekker is. Als je dan maar niet van de Chinees per ongeluk paardenvlees krijgt. Want dat was ook nog een hele issue, dat er paardenvlees in al het eten zat. Die arme Sinterklaas. Ik bedoel, we eten zijn paard op, we verbannen alle Zwarte Piet. Het is economische crisis, hij kan zijn cadeautjes niet meer kopen. Die arme Sinterklaas houdt helemaal niks over van dit hele jaar. Als het zo doorgaat, wordt het aankomende Sinterklaasfeest net zo dood als Hives. En dat wil je echt niet hebben. Hives dan, hè? Dat wil je niet hebben. Sinterklaas wel, dat wil je wel hebben. Hives niet. En om helemaal terug te komen naar het begin van de video. Ik hoop dat Nelson Mandela op geen enkel moment dit jaar heeft gekeken naar Nederland. Want wat zal die man teleurgesteld zijn in alles wat wij dit jaar hebben gedaan. Hopelijk heeft hij naar Game of Thrones gekeken met The Red Wedding. Heeft hij Watch Dogs kunnen spelen. Heeft hij The Governor gezien in The Walking Dead. Maar ik hoop zo dat Nelson Mandela niet naar Nederland heeft gekeken. Want jongens, het was een kutjaar. Als laatste wil ik nog even zeggen tegen jullie dat die arme man Nelson Mandela een boegbeeld is. Hij is 95 geworden en hij heeft een ongelooflijk lange weg moeten afleggen naar vrijheid. En daar heeft hij zoveel tijd, liefde, aandacht en moeite in gestoken voor zijn mensen. En volgens mij was die man iets van 70 of zo toen hij uit de gevangenis kwam en president werd. En hij heeft de laatste 20 jaar van zijn leven rijk en mooi mogen doorbrengen. En die arme man heeft gezien hoe Miley Cyrus binnen 1 jaar... een godsvermogen heeft gekregen door te schudden met haar billen op een podium. Ik hoop niet dat jullie gaan meenemen als boodschap uit 2013. Schud met je billen en word lekker rijk. Ik hoop dat jullie meer kunnen kijken naar Nelson Mandela en daar iets meer een voorbeeld aan nemen. Dat was hem alweer jongens. Bedankt voor het kijken in deze nieuwe Banjo Movie. Ik hoop dat je het van hebt genoten. Ik heb er wel van genoten om het te maken. Stuur deze video door naar al je vrienden en vriendinnen. Via Twitter, Hives, Facebook. Stuur hem door naar Justin Bieber fans. Stuur hem door naar Miley Cyrus fans. Tweet de video naar mij en ik retweet hem. Zet hem op je Facebook en ik vind hem leuk. Pak de link hierboven en zet hem op je Twitter. En ik ben ook benieuwd. Vinden jullie het leuk als ik mijn frustratie zo ga uiten tegen de camera? Want dan kan ik dat misschien wel vaker gaan doen in 2014. Laat het me weten in de reacties hier beneden of door middel van een groen duimpje. Gasten, ik hoop dat jullie 2014 net zo goed wordt als dat jullie mijn 2013 hebben gemaakt. Eeuwig dank daarvoor. Want echt waar, jullie maken mijn leven zoveel beter door mijn video's gewoon te kijken en te delen en te abonneren. Heel erg bedankt daarvoor. En dat meen ik. Bedankt voor het kijken en ik check jullie later. Bye.